That's a German firefly. Very nice restored. And the extra details. Moet je ook even kijken. Lola! Wat je ontdekking? Ga maar naar passen. Blijf. Super. Gerestaureerd. German firefly. Hier in Brunssum. 25 pounder. Mobile artillery. Mickey Mouse kan nog maken. Hier een event in Brunssum. World War II. 80 years Remembrance. Next to it is also a section. Ja, hoe wil ik dat dan doen? Want als je weet niet dat hij ontslagen maakt. Ja, dat komt op jou af. Ja, dat is ook dan omdat ze weerwapen hebben. Nice the restoration on the engine on the section 25 pound. Ja. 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 Nee, één keer vol denk ik. We hebben lang gezocht naar een schuur met een huis erbij. Ja, je moet niet helemaal naar de kaart geplant. Nee, als je mag eens die voor hier neer met de Je mag niet poepen. Ja. Je moet het veel cloud fiction doen, ze zijn niet elkaar. Oh, wat was je in je vorige leven? Ja, De meeste gemeenten voor een slimme hier om van je vrouw tegen mij gezegd, dat staat er gewoon in. En dat was het. En ik heb een oud boerderijtje gekocht. Nu heb ik 800 vierkante meter. Ik had de GMC, de Red Steel Cabin, not canvas, voor de driver. Er zit no manhole in it. Very nice. Can use it as a workshop. Nice steering wheel. Nice.
Extra tools, leer. Kijk, here you got the GMC with canvas roof for the driver, hatch and cabine, and it is, I think, a mechanical GMC. Use like tools inside, like a mobile maintenance vehicle. Also Kilroy was there, you can see. Very nice restored. Here for in the snow. Also a GMC met canvas roof for the cabin where the driver is sitting. It's very nice. Also very nice with side doors from canvas. Square wheels. Where the driver is sitting. Very nice. Yeah, in Limburg, Brunssum, 8 years Remembrance World War II ending in Holland. Dump truck with long tom in the back, artillery piece 155 millimeters. Long tom. Je kan zien het. En dan zeg je koekoek. Long tom in transport mode. En daar, en hiermee kun je rekenen. Een beetje omhoog en omlaag. Ja, een beetje omhoog en omlaag, een beetje zeilen. De school is wel, de school is 80 jaar. Allemaal tweede wereld doen. Dat was toch primitief rekenen. op de Muizenweg. Oh ja, niet direct erop zitten. The Zug in the distance. Here we got tow truck. I think it is on warrant La France. Component. Hebben we een component gemaakt, hè? Ja, dat maakt daar niks uit.
Nice, een Canadian truck. Canadian truck. It's like the modernities. Ja, maar ik vind dat niet zo netjes. Andere even klimhek, joh. Vuist maken. Nee, schatje, moet jullie wel.